De koopzondag in september wordt inmiddels al traditiegetrouw gevuld met de boekenmarkt van de Zangers van Sint-Frans. Ook afgelopen zondag kon er weer naar hartelust gesnuffeld worden tussen de literatuur en de lectuur. 12 jaar geleden hadden wij een voorzitter, Jos Valks. Die was betrokken bij een of andere organisatie, Cuades. Die hadden de boekenmarkt in beheer en daar hebben wij het eigenlijk toen van overgenomen. En wij hopen hier heel veel boeken te verkopen om op die manier wat geld binnen te halen voor onze stichting, onze vereniging. En wie staat hier zoal om te verkopen? Met name leden en aanverwanten van leden. Dus we hebben enkele ouders hebben staan, enkele kennissen, dus mensen die dicht bij het koor staan. Kan iedereen eigenlijk ook een kraampje huren? Ja, als je een kraampje wil huren kan je met ons contact opnemen. Wij zetten de kraampjes op in de ochtend en in de middag breken we ze af. En als mensen hier een kraampje willen huren bij ons, dan kan dat. Absoluut. Dus jullie waren vanochtend al vroeg bezig? Veel te vroeg. Hoe vroeg was het? De wekker ging om 6:15 en om 6:15 stonden wij hier de kar af te laden. En na deze drukke zondag staat er voor het koor ook een belangrijk weekend voor de deur. Ja, ons jubileumweekend. Dus op zaterdag hebben we ons jubileumconcert op 5 oktober. En op zondag hebben we onze jubileummis in de Paterskerk. Ja, om 11 uur. Dus dat is hoe we ons jubileum gaan vieren. Samen met het koor uit Volendam ook. Dus, Zangetjes van Volendam. Ja, zangetjes van Volendam. En ja, het belooft gewoon een heel mooie middag te worden met heel veel mooie muziek. En allemaal repertoire waar we heel lang voor hebben geoefend. Ja, ja. En wat staat er zoal op het repertoire tijdens het concert? Ja, echt hele traditionele stukken. Dus wat Russischer en al dat soort oudere koorstukken eigenlijk. En dan later in het concert ook wat modernere, vlottere stukken voor de kinderen ook. Dus, en solisten ook, die komen ook, die oud-leden eigenlijk, die komen zingen voor ons. Ja. En hoe gaat het met de zangers? Heel goed, ja. Nou, we hebben dus zangertjes, die beginnen echt jong. En dan heb je iets ouder, dat zijn ongeveer van 8 tot 12. En die krijgen dan zangles bij Janine, dat is op een dinsdagavond. En die doen dan ook soms mee met de repetitie. Dus dat zijn denk ik ongeveer 10 kinderen ongeveer. En dan heb je ook nog jongeren, best wel veel jongeren die bijvoorbeeld rond de 18 zijn, 18 tot 25. Die zijn bijvoorbeeld sopraan of alt, dus daar hebben we er ook wel veel van. En ja, dan gaat het eigenlijk tot 30 ook wel ongeveer. De mannen, ja, dus dat is een beetje de samenstelling. En dan de oudste is in de 50, dus ja, het loopt heel erg uiteen. Dus we hebben een nieuwe dirigent, dus, en dat gaat ons heel goed af. Hij kan heel goed overweg met de leden, dus ja. Maar jullie zoeken vast ook nog wel leden, denk ik, of niet? Zeker, ja, die zijn altijd welkom. We repeteren elke vrijdagavond om 6:15. En ja, iedereen is welkom. Ook als je geen zangervaring hebt, is het altijd leuk om een keertje langs te komen. Want we zijn eigenlijk een hele gezellige groep. Dus ja. Ja. Het concert in de Grote Kerk, zaterdag 5 oktober, begint om 3 uur en is vrij toegankelijk.